ZVL. Omroep ZVL. Enkele maanden geleden vertrokken hier naast mij nog regelmatig brandweerwagens vanuit de kazerne in Kloosterzande. Nu rest er niets meer dan een grote stapel betonblokken. Wij gaan eens vragen wat dit doet met de buurt. Heel treurig lijken enkele inwoners niet te zijn onder het verlies van de kazerne. Nee, het was allemaal versleten. Ja, dus het was wel tijd. Het was tijd. Hier had altijd een mechanisatiebedrijf geweest. Daardoor hier ook niet meer thuis natuurlijk. Dat zit ook verder daar zo. De brandweer die komt er vlakbij. Al met al is deze inwoner blij met alle plannen. Ja hoor, dan blijft het toch een beetje bewoonbaar, zou ik maar zeggen. Nee. U bent hier nog wel een tevreden bewoner. Ja hoor, prima. Alles nog op Turp bij Daant. Ook deze inwoner is blij met de nieuwe invulling van het plein in Kloosterzande. Ja, ik vind het fantastisch. Eindelijk iets moois om tegenaan te kijken. Ja. Ja, je zegt eindelijk iets moois. Het heeft een tijdje geduurd. Ja, het heeft dus een tijdje braak gelegen. Daarvoor wat oudere gebouwen. En nu eindelijk is weer iets fris. Dus ik ben er blij mee. De sloop van de brandweerkazerne is voor haar zelfs een opluchting. Als ze midden in de nacht uitrukken, dan maken ze mij ook wakker. Ja. Dus nu zitten ze een stukje verderop. Dus geen last meer van. Jij hebt wat meer nachtrust nu. Ja, ik vind het wel beter, ja. Door alle plannen vanuit de gemeente komt er wellicht wat meer levendigheid op het dorp. Dat kan positief uitpakken voor deze werknemster van het Pannenkoekenhuis aan het Nieuwe Dorpsplein. Ja, ik hoop het wel. Er komt een heel nieuw plein. En ik heb ook al wat nieuwe bewoners ontmoet die hier iets komen eten. Dus ze komen van alle kanten. Dus dat is wel heel leuk. Gewoon nieuwe mensen in het dorp. Ja. Dus voor de ondernemers zien nog wel ook een positieve ontwikkeling. Ja, zeker. Ja, ik vind het fijn, ja. Allemaal leuk en aardig die plannen. Maar wat gaat er nou precies komen op het plein? 22 levensloopbestaande woningen in opdracht van Woongoed Zeeuws-Vlaanderen. Daarnaast hebben we zelf nog een paar percelen leggen waar we nog een 400 in kap gaan realiseren. En nog een blokje van 3, ook levensloopbestaande woningen. Daarnaast zijn we nog bezig met een particuliere nieuwbouwwoning volledig in het HSB. Er zijn er hier in het plan nog enkele kavels, 3, die via de gemeente aan particulieren worden uitgegeven. Zo zal dit beeld er binnenkort dus heel anders uit gaan zien.